Hey, superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Sabrina. In deze video ga ik weer voor een week lang alleen maar kleding van één bepaald merk dragen. En het merk van deze video is Chiquelle. Ik ben helemaal voorbereid voor deze video, want ik heb hier al een aantal setjes hangen. Ik heb hier een kledingrek die ik echt al heel lang in huis heb, maar eigenlijk er geen ruimte voor heb. Dus ik dacht, nou, voor deze video vond ik het wel een goed excuus om hem weer in elkaar te zetten en te gebruiken in mijn mini kleine kamer. Past eigenlijk helemaal niet. We moeten het maar meedoen. Wanneer ik deze video film, is het best wel lekker weer. Vandaag wordt het maximaal 20 graden, morgen 18, 21, 18. Dat betekent dat we dus lente-outfits kunnen dragen. En vanwege deze quarantaine-tijd weet ik niet of ik echt naar buiten ga. Ik chill hem wel heel vaak op het balkon, maar ik weet het niet. Ik heb gewoon geen speciale gelegenheid waarvoor ik leuke outfits nodig heb. Dus het is een beetje dubbel om tijdens deze periode zulke video's te maken, want ja, ik draag ze alleen maar thuis. En de enige mensen die het dan op dit moment zien, ben ik en mijn vriend. En nu jullie. Zodra we weer het normale leven mogen leiden, ga ik hoogstwaarschijnlijk deze outfits in real life dragen. Maar oké, de outfits. Ondanks dat het heel lekker weer is, heb ik wel heel wat lange mouw items. Misschien dat ik het ga combineren met iets korts, zoals hier een jurkje. Maar we zien het wel. Ik heb natuurlijk ook in mijn kledingkast ook nog wat overige items. Wat niet echt lenteproof is. Maar we kijken hoe ver we komen. In de loop van de afgelopen maanden, misschien wel 2 jaar, ik weet het niet eens, heb ik af en toe wat kleding van Chiquelle mogen ontvangen. Ik heb het vaker wel in video's laten zien. Dus ik heb wel wat items kunnen opsparen. En ik moet je zeggen dat ik oprecht een grote fan ben van dat merk. Ik merk dat ik heel vaak die items ook gewoon in het dagelijks leven draag. Waar heb ik vandaag zin in? Ik heb het nu al warm. Ik denk dat ik voor dit setje ga. Want ik ben hier echt helemaal in love mee. En ik denk dat dit nog wel redelijk aan de luchtige kant is. En een voordeel, ik hoef hieronder geen panty aan op dit moment. Want ik ben toch binnen. En ik denk oprecht, als ik nu eventjes naar buiten zou gaan en het compenseer met lange mouwen en blote benen, dat het op zich nog wel te doen is. Ik ben zeer tevreden met de uiteindelijke look. Weet je wat ook leuk geweest zou zijn? Is dat in plaats van een jurkje dit een jumpsuit zou zijn. Ik denk dat ik hem dan misschien iets leuker had gevonden. Maar ik vind het wel een grappig dingetje. En eigenlijk is hij ietsjes te groot. Ik zou het mooier vinden als hij iets hoger zou zitten. Eventueel zou ik het zelf nog op maat kunnen maken. Maar daar ben ik om eerlijk te zijn een beetje te lui voor. Maar ik vind het een helemaal prima lookje. Ik merk wel dat ik het een beetje warm begint te krijgen door dat colletje. Maar ik kan natuurlijk ook een ander soort shirtje eronder aandoen. Als ik naar buiten zou gaan, zou ik deze look waarschijnlijk combineren met witte sneakers. Geen hakken of whatever. Daar ben ik geen grote fan van. Ja, witte sneakers. En waar ik ook heel erg enthousiast over ben, is dat dit jurkje zakken heeft. Dus ik kan gewoon mijn telefoon erin opbergen. Dus dat is zeker een pluspunt. Voor vandaag hebben we weer een jurkje in de aanbieding. Weer met een colletje. Het valt me op dat ik heel veel colletjes van Chiquelle heb. Ik merk dat ik die echt heel erg fijn vind en ook regelmatig draag. Dus laten we maar even de outfit voor vandaag gaan bekijken. Dit is op zich nog wel een dik colletje, maar aan de andere kant is hij ook redelijk luchtig. En dit ga ik dan combineren met dit, ja, tuinrokje. Ik heb de outfit aan en wat ik altijd zo heb met zo'n tuinpak of zo'n, ja, tuinrok, dat het me gelijk een stuk jonger maakt. Want dit doet me gewoon echt denken aan mijn kindertijd. Toen had ik ook zulk soort items aan. Dus ik voel me weer gelijk 4 jaar. Zoiets. Ik weet niet of jullie dat ook hebben als jullie zulke soort items aan hebben. Het is heel erg leuk. En je kan het heel erg stijlvol combineren. Maar ik krijg zo'n
flashback gevoel. Ik heb mijn outfit gecombineerd met deze laarsjes. Natuurlijk draag ik dit niet binnenshuis, want ik draag geen schoenen in huis. Voor de complete look dacht ik, ik doe ze gewoon even lekker aan. En waar ik al zo vrolijk van word, is een buidelzakje. Of nou ja, zo noem ik het tenminste. Hoe handig is dit? Dan kun je gewoon lekker je telefoon of andere dingen in kwijt. Dat vind ik wel echt een pluspunt aan zo'n pak. Heerlijk. Goedemorgen, het is weer een nieuwe dag en dat betekent dus een nieuwe outfit. Het is echt mega vroeg, het is 8:00 in de ochtend en ik ben al helemaal ready, want Richie en ik gaan samen, mag dat wel? I don't know. Wij gaan samen even een rondje lopen, want ja, ik ga er nu niet vanuit dat het druk op straat is, dus we gaan even een blokje om of langer dan dat. Eigenlijk kom ik vrij weinig in beweging, dus dit is eigenlijk wel even goed om te gaan doen. Dus ik heb wel echt zin om naar buiten te gaan. Dit is de complete look. Om eerlijk te zijn heb ik deze broek nog nooit aangehad. Ik heb hem meer dan een jaar in de kast hangen. En dit is de eerste keer dat ik hem echt ga dragen. Wat ik overigens wel heel erg jammer vind. Maar vanaf vandaag gaat daar verandering in komen. Ik heb het gecombineerd met dit topje. Ik weet niet of ik het leuk moet vinden met dit hier eraan of niet. En als ik me hier echt aan irriteer, kan ik dit ook hieronder verschuilen. Maar ik denk dat ik het gewoon zo laat. Ik vind het helemaal prima. En dit heb ik gecombineerd met mijn buffalo's. Want dat zijn mijn enige zwarte sneakers die eronder passen. Eerst wilde ik hakjes aandoen, maar ja, ik ga wandelen. Dus dat is niet echt mega comfortabel. Maar dit is de look voor vandaag. Een hele goede morgen. We zijn al even aan het wandelen. Vind je het lekker om buiten te zijn? Zeker, ja. Ja? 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 Anderhalve meter afstand, hè? Oké, doei! Nee, we zijn gewoon een beetje aan het lopen. En op zich, het is zeg maar dit stuk waar we nu wandelen redelijk rustig. Maar net liepen we ergens anders. En daar was er nog aardig wat leven. Dus dan is het wel lastiger om je afstand te houden met de medemens. Maar als je maar je best doet, is dat ook wel fijn. Beter dan je best geen niet doen. De outfit voor vandaag zal een zomerse outfit worden. We hebben hier een spijkerrokje. En daarboven ben ik van plan om dit topje aan te doen. Het heeft hier aan de onderkant, zeg maar, een knoop. Hier kan je een knoop mee maken. Geen idee of dit leuk zal staan, maar we zullen het zien. Ik krijg wel echt zomervibes van. Dit is dan de complete look. Ik vind de outfit leuker dan verwacht. Ik dacht echt dat dit helemaal niet zou staan. Dit is wel een klein beetje out of my comfort zone. Want normaal gesproken zou ik niet echt zulke rokjes dragen. Ik zou eerder dan een short of een jurkje dragen. Hij is aardig aan de korte kant. Ik draag hem ook high-waisted omdat hij anders niet past. En wat ik wel fijn vind is dat dit stretchy is. Dus eigenlijk zit hij zo helemaal perfect. En ik denk dat het voor nu een beetje te koud is. Het kan op zich wel, want het is 20, 21 graden. Dus dit zou op zich wel een outfit voor nu kunnen zijn. Maar zeg maar nu in de ochtend, nu dat ik dit film, is het best wel frisjes. Maar ik vind het wel cute. En ik zou dit dan combineren met witte sneakers. Het topje daarentegen vind ik ook echt super fijn. Ja, hij is lekker luchtig. Ik heb deze al een aantal keer aangehad. En ik denk dat dit echt mijn go-to lente / zomertop wordt. We gaan vandaag dit vest aandoen. Het heeft een beetje glitters. En deze mouwtjes vind ik ook heel erg grappig. En dit ga ik dan denk combineren met het rokje dat ik gisteren aan had. Ik moet nog steeds wennen aan het feit dat ik in deze video rokjes draag. To be honest heb ik ook niet heel veel onderstukken van Chiquelle. Ik heb eigenlijk alleen dit en de broek die je 2 dagen geleden zag. Dus we moeten het maar mee doen. Ik wil proberen om niet vals te spelen. Misschien gaat het nog gebeuren. Maar ik vind deze combinatie op zich wel leuk. Ik moet gewoon wennen dat ik een rok draag. Dat is het meer. Ik vind het heel erg netjes, girly.
Maar wel leuk. En ik denk dat deze outfit iets meer balans heeft. Van ja, dan kan ik lekker mijn benen luchten. Maar dan heb ik het nog wel, zeg maar, comfortabel warm aan de bovenkant. Maar ik vind het wel leuk dat ik zulke soort video's maak. Want dan heb ik ook meer het besef van wat ik nou wel en wat ik nou nog niet in de kast heb hangen. Wat er bijvoorbeeld nog ontbreekt in mijn garderobe. Maar ja, ik ben wel blij met mijn outfitkeuze. En in het begin was ik een beetje aan het twijfelen of ik dit vest wel leuk zou vinden. Want je kan hem, zeg maar, dicht dragen, wat ik nu heb gedaan. Maar je kan hem ook open dragen. Maar uiteindelijk ben ik er toch wel tevreden mee. Met sommige items ben ik niet gelijk in één oogopslag verliefd. Maar dan moet ik het gewoon een aantal keer aan hebben gehad. En dan voel ik me gewoon iets comfortabeler in. Puur omdat ik het dan niet gewend ben. Maar ja. Ik heb niet de meest ideale items voor deze temperaturen. Want ik merk dat ik heel veel najaar items heb van Chico en niet echt voorjaar items. Op de outfit van maandag en dinsdag na en dan het rokje. Maar voor de rest heb ik eigenlijk alleen maar lange mouwkleding. Maar we hebben hier een lang sleeve met zulke mouwen. Ik vind deze mouwen echt heel erg leuk en ik heb dit shirt echt heel vaak aangehad. En dit ga ik combineren met deze broek. Dit is dan de look. Wit op zwart. Daar kan niet veel mis mee zijn. Ja, dit is gewoon een alledaagse look. Het is niet mega bijzonder. Ik ben wel blij dat deze mouwen anders zijn dan normale mouwen. Dat maakt het toch wat speelser. Er is natuurlijk niks mis met een simpele outfit. Maar het is niet dat je denkt van wauw, dit is echt iets waar je mee opvalt. Totaal niet. Ik vind dit wel mijn minst geslaagde outfit van de week. Omdat het gewoon niet volzeggend is. En ik denk oprecht dat ik ook geen outfit voor morgen kan bedenken. Want ja, dan val ik weer terug op iets mega simpels. Dus in plaats van 7 outfits hebben we in deze video 6. Nou, dan weet ik dat ook weer. Dat ik met mijn Chicelle items niet heel veel kan. Als het winter zou zijn, had ik misschien meer kunnen layeren. Maar ik vond het wel leuk om met deze items een beetje te experimenteren. Van wat heb ik nou in mijn kast van dit merk hangen? Eigenlijk niet veel. Ik had eigenlijk verwacht dat ik meer items van Chicelle zou hebben. Maar ondanks dat vond ik het wel heel erg leuk om te doen. Ik onderbreek mezelf even. Ik was net klaar met het filmen van deze video. En toen dacht ik, wacht, ik kan nog wel een 7e outfit bedenken. Dus dit draag ik niet op de zondag. Dus ik ben wel eventjes eerlijk met jullie. Ik kan natuurlijk wel de zondag erachter plakken. Maar dit is mijn extra outfit. En ik speel een klein beetje vals, want dit topje is niet van Chicelle. Hij is namelijk van Bershka. Ik weet het niet 100% zeker. Maar ja, we hebben dit topje. En in plaats van dat ik mijn blouse dicht doe, ook hem lekker open. En dan wel gecombineerd met de broek. Ja, nou, toch nog wel een 7e outfit. Laat vooral hieronder in de reacties weten welke outfit jij het snel zou dragen. En laat vooral weten welk merk ik de volgende keer moet behandelen. Wie weet heb ik daar al wat items van in mijn kast hangen. Of niet, moet ik gaan shoppen. Ja, goed, excuus. Hierbij wil ik jullie bedanken voor het kijken. En hopelijk tot de volgende keer. Doei!